Scholten, Veldwijk. Alleen Wapels, Veldwijk. Fantastisch. Lars Veldwijk. 1-3. FC Dordrecht is de betere ploeg in de eerste helft. Veendam. Het creëert veel kansen in het eerste bedrijf. Het is een aanval over de rechterkant opgezet door Majele. Hier is Veldwijk, de centrumspits, levert in bij Rijsdijk. Zo combineert Dordrecht makkelijk. Gielissen, met een beetje hulp van de verdediging van Veendam, is er langs. En Apau gaat verschrikkelijk in de fout. En Veldwijk van heel dichtbij met een simpel doelpunt in de 16e minuut. De kansen voor het elftal van Harry van den Ham. Weer een hoekschop en daar is Veldwijk opnieuw. Zijn tweede van de avond. 2-1 in het voordeel van Dordrecht. Dat is... De bal. Doel is natuurlijk Lars Veldwijk. En die is hier Veldwijk. Nee, oh toch! Cosimo Lima. 4 minuten voor tijd. Hij weet niet eens dat hij hem maakt. Balletje van... En daar is dus ook gelijk de goal. Aan de Kromme Dijk. Schitterende sfeer, veel doelpunten. Niet altijd goed, maar wel spannend. Jeffrey Fort is dan 10 minuten voor tijd. Rijsdijk had prachtig het overzicht. En Lars Veldwijk zet dan Dordrecht op een 3-2 voorsprong. Maar dat lukt niet. Hier is opnieuw Veldwijk. Nu met wat geluk via Beeldsnijder rolt de bal binnen bij Scheveningen. Staat op 2-0. Is de wedstrijd gespeeld. Zoals je van tevoren had kunnen verwachten. Gezien een klasverschil. Maar goed, wat is een klasverschil in deze etiket? Van deze wedstrijd. En dan graag uw aandacht voor een huzaren. Van Lars Veldwijk. Fantastische goal van de Utrecht huurling. Schitterend gedaan. Een stipje. Een doelpunt dat niet in zo'n stadion als dit, met alle respect hoor, thuis hoort. San Siro, Old Trafford. Daar zie je dit soort doelpunten. Maar niet, nou ja, nu dus wel in het GN-bouwstadion waar Dordt voor 1-2. Maar nog in de eerste helft. Dordrecht, de voorsprong eruit. Dit is Lars Veldwijk, de kopscorer. Hij wijst van